Ja, a sonda lok toe, fire. En dan nou we tak nanga todo. Baka wan pisting, dan atru media apuan taki baka nanga dodo. Me bari wa odi dodo, fa waka. Goeiemorgen alle de fan, alle de kijkers. Goeiemorgen. Eigo. Eigo? Oké, mooi tori. U breedte vierde tak eigo. Isabi toch? Politiek Suriname no. Walosani def taki. Maar uit den someni. Dat toch proberen voor. Isabi? Kalapuan tusani. Voor kontakanga unu. Want isabi? Hegelo tapesi saif sa in Suriname. Maar solesi de mij wajere fasrana mansrefi essidentori fa de firi. En dat meki atru media, AT media, contact bakananga dodo, fu aki fa dodo essiatori dati. Fa essiatori no taki akus stabiliser no minister fu financiën, het akus stabiliser, no als man klagen moro, het gaat goed. Mano big dummy. This man is klaar komen. This man very klaar. This man very klaar. Nou weer this man very klaar. Akurs no stabil. Akurs stabil dalu kudesan ina. Pada semua boy sangwasko. A minister voor financiën ta. Mak demanda. Niet zo zeker. Is dat bombo tak je op dat. Portangi den falseness. Zo se falseness chega. Isa bombo tak je tekens en se. Dat je tang praat falseness egi des maho. Maar ono no apo moro. Ano tak des manek la moro. We gaan je wegjagen. Nog 10 maanden ben je weg kan jagen. Ik vind het jammer dat jullie miljonair zijn geworden. Dat jullie bloedzuigers nog zo je den portisma broeder. Dat vind ik jammer. Echt met tegen mijn brada. Ik vind het jammer dat is nog zo je den portisma broeder praat vals nieuws. Voor je des maar hopelijk je doen aan. Die nou maar doen echt dit. Dat me ko puri. Zo. Ja, want wat amataki akuso tanet zo. Maar me jeres met taki na de ma eyepi na wa kunstmatig sani na de cambio heeft de ma want baka voor kisen da akuso gwalok tu baka vijf na to baka dat voor kisen en me pa tv we pak ala de cambio. We gaan maatregelen treffen tegen de man. Uno no danga frentes politiek no so aparte sama je ka maktisere a probleem. Dus je vindt dat de man, maar die betreft maatregelen batigen de man, maar de man ben rechter toch? Maatregelen de man swaki. De man teken na assemblee. Uno teken presidentieel beleid. Uno op assemblee van. De man zijn in de assemblee na 51. Voorman. A president op bepaald soort richting akkoord. De most doen dat we tekenen maar lek patjan pre. We gaan regeren met de man die wat regeren is. Nu was maar president je moet regeren. In soort is maar zijn regeren. Oké. Dan we konten op Torif de Boeru, is op de Torif de Boeru sekselenang. We hier 30.000 hectare, dat we hier de Boeru takan 30.000 hectare zijn naar 19.000 hectare. Dat we hier mensen op prani kieskunstmes. Wat los zijn je? Maar we zitten maar president net op. Want in Brika tak 11.000 hectare de mag die opzang no prani. Dan was aan no bunto. So de mag voor apportes mamoni om een jaar. Sinds last man de mij voor apportes. Dan ik de man op me, I don't care. Sinds last man de man te zijn. Dat idee, ik moet kwam mij voor de man bellen kador sano de nanya pati de mamoro. A base e a 10 hectare e brand 2 hectare e lanti e paien alla de 10 hectare. Controleer no de
A base is bij 2 hectare land is subsidieer. A base voor 10 hectare kunstmest. En a base neer alisiga volk bon koppel. Land die op next daarmee te beslissen. Dat land is subsidieer. Maar ik vind het erg. Dat vananga onunata se. Sa e Frans Saba, we baka kwaka, we omesan we Frans. Zij de land in subsidiëren. Zij we geen mensen. Na hun die staan in wanasma in a kondreja. Dus de man mag dondering ontbroeden en niemand mag wat zeggen. Dat de man een drugsdealer met dat een brein kant in me, maar ook om mijn vriend de man van Nikeri. In de man alles grond. De man alles de mij prani, de mij buit a staat uit. Na so de man doen aan den bus, den dot waji. Na so de man kon goed doen, de man kon goed doen. Nanga asweti voor den portis, maar alle IMF money sa de mij teki. Nou de man praten. Matura, je hebt me Matura, Chan vrouw, wanneer Abreleman Assemblée, je hebt me. Gayadin. A praat de man praten money no klikia en a volk op tayembere payasko zo gaan ze te werk. De man is op 30.000 hectare aan mij boeken. Tegenwoordig kan je nou praten 1000 hectare, maar land is de mij in ammonie. Zo de man komt op de sani. En niemand mag wat praten in Suriname. Ik vind het toch. Een president van Noord toch. Zij tegen Alassane Samus de land die komt land die bakken. Ik wil een president. Zo'n kans draaien na 25 jaar. Je tegen Alassane Samus no cambio no mag bestaan. No zo ook aan het centrale bank. Nek de mensen komen niet trapassen. Mek de no buiten volk uit. Want Alassane Samus, deze mannen zijn krappenmakers voor je. Oké. Hoe je en 7 tranche IMF Fadong. Is je van breedte. Is je van Manjers Flintstone, ja, mijn broer, kotten scheiden, visie confatu. Man. Den doe de reken samen op het kom. Amanap gevoel. Je ziet dat allemaal nog komen voor. Want er is nog 10 maanden overgebleven. Ja. If je de plan samen met hem op Osona Saramaka. Soma ook ja kans voor Osona Saramaka. Zo direct gaan we je mas wegjagen. Zo direct. No dit. Niemand staat meer achter je. Alleen je vrouw, je assemblee. Nanga des massa en je foro. Mino denk dat we wees massa na bakachan. Maar massa nga verstaan. Want massa apchi in a contraja. Samchi e gaskoro. Nooit kan na bakachan. Zo zeker ben ik. De sterke TV, ik compre Flintstone en Yami Flintstone stel. Mina look tak. Wow, look van mijn comforto. Look van mijn make-up nanga hair kondre money. Look van mijn free nanga hair kondre money. Dan mijn comforter stories. Indiaanse verhalen. Amobo project. Trem, ook in een foto. Men look man. Look you. Hey. Dus aan mij zo like de opa. De afgevonden zijn de goza de kissie. En dan doe ik streng gezegd van mama contact. Wat voor je maas, ik denk dat ze naar manga drukken. Wat voor je maas, waarom picolet uno manga drukken, mi brada. Plus hij had me dat was voor een meneer de president. Die man is geen Surinamer. Alle de beest op Holland boeken. Dat we gieten aan mijn macht in een kodre, maar voeren. Zij die nou maar drie man kalpan. Zij die tien man kies van bakbatas scoren man. Zij die tien man kies van bakbatas scoren. Omdat dat man bij Osonanga money den boy in Miami. Ja, voor kota patori dat. Zij die man tien man kies van bakbatas scoren man. Omdat ama voor alla money. En sma efreder tak desa. If je van mij brengt, if je van mij kat, if je filmster Anita Bechan. Maar ook als je taki amano wespreken. Ama confatu. Ama saptak na ogre mai do akondra mer kokol vrij verse waka. Ama saptak na ogre ei do portisma. Ama op hoop, ama saptak no komoro. En ama de do sam komoro. Ama wan a laatste tranche money. Dat de ma wani. Dat de man dat kisen, dat de mo pure gunu.
Dus masa je pa man kan maken door poer en gono. ABOP, NPSPL, de mo poer en gono. Zie? Piqué, politie, je hebt marchanees, alle de masan, amai poer en gono. Amasa no de man. Ik kom met karona en op een pakket politiek dood. Amai poer en gono. In neem voor unu ama benadela volk. In neem voor de blendstemmer, de no manyang. Ama negi wan bakpas. Oh, de man is slim stemmer. Da luko ama negi de blendstemmers. Domstemmers. Zie? Samsangare man. En daarmee brenkie. En ama de trostak ama wij geniet van kondre godo. Ama bolo asi van de straatje ook kon. If hier de rekens, alle subsidie kan wegvallen, dat want nu gaan mensen dood gaan langs de straten. Nu smoot DDC straat hier. Amai abribi tap den tap 6 man. In de tap 6 mij dansen tas man ama na abab kondo maar 3 jaar de man op kies money dat de mij kon klakken ki dada nga dodo. Maar toch te de man kan tap 6 man sakale si e lomba ka de man. Dat 3 jaar in e kisi money. 3 jaar you are no libis magi de man. You are medische zijn de man specialist. You e pran nanga anu, de mij pran nanga machine, de mij ki subsidie. Jij krijgt niets. Niet is je handicap money in een makkie. Rijke reisboeren krijgen geld om drugsactiviteiten te plegen. Een arme volk valt dood van honger. Hier moet ik mensen best geld geven, like Mina Brunswijk. Dit is bijna van mijn takje, nou zomaar. In Minadeel. Hier die, dit is mijn pina en dit is mijn chef takje. Je moet eens maar een kapot toch. Je hebt daar te passen als je 1800 krijgt. A 2000 je bij kapot. 1000 hand, 1000 niet, zonder een soft te drinken. Sana lebi dat. Zij de midden tap ze moest bij jou, als ik alles 2 maal lekker dat. Da assemblee voor taps, assembleeleden voor taps de in assemblee. Da voorzitter van assemblee na wan juka man, bus kondre man juka. Zo Holland samen taki. Nooit meer aan gebruik van juka wordt in hem. Zo tas snap tap a politiek pro die op kies den juka man. Tama den na assemblee, zo Nederland samen tak. En amane doen net die juka man. Dus man ook is 3 jaar money. Toch dus mijn je krijgt geen geld. Je kan niet meer leven. Brunswijk wanoma jep you. Je moet ze niet in op hem jep de man die ska makti. Maar die jep den bako pour den baka. Mek de man tak ala den plan sa de me meki. Mek de man sitang na soma de mek den plan. Ala den money sa de man leni. De man voor. Dat na zo. Een nieuwe regering o abe moeilijk. Echt moeilijk. De man is zo dikke ollemor. De man zat dat de nou komor. Ik zie de mij doen aan zand voor kombaka. Dat is zo biggie taki. Zo biggie taki. Geen respect. Ja, want we konta patori dat hij een minister voor OWE. Pe we jere aman in een interview na lembo. Pe aman taki de man in de assemblee e lul. De man na bullshit. Wa minister, het is zo voor de assemblee, de amans het best doen, dat het toe. Maar ben je na assemblee? Maar geluk dat binnen komt binnen die. Mek en bij NDP put met de palace. Dan sorry, mek kan man komt de palace. Bij baseball tiki in, Gayadin yogi ineko in de assemblee morgen heb dat komt binnen. Want mina nga met baseball tiki me kom. Dat te itakwansan te you en verdedigen te want dem. Parlement tegen je taki ja dus maar tap zijn nog eens wat dat tegen op me voor dat me op een lang met dat me long tap de tap frakote tap je tap dat me baseball half dood in de assemblee. Je hoort niet daar thuis. Ine kom op ja volk, je bent volkvertegenwoordiger. Amana minister. Ja, maar met dat ook voor de assemblee. Je bent geen president vertegenwoordiger. Na volk ik gebruik. Voor contact is allemaal 20% plus je voeren. En een minister voor OW. Voor die money. Mek je 25% op de aannemer. Want de regering komt in zak. Alle de aannemers zouden komen. Je krijgt geen geld.
De man na zomaar je rokogara gereja, ino go kiss money. Vooral if ino pipe ba. You no go kiss the money dat na voer i voera kondre. Wet nanga regels moest kom in a kondre. Alla de animo sa roko. Na zomaar je roko. Jouw kiss money. Af zelf verreken moest stop. Maar De man mag kiss a money voor afvallig nam nyam nyam. Oké. Maar 5 na tori nanga star news anga nitaran sharam. Nitaran sharam. Wat is star news? Via penis. Mene arki de man. Mi sap dat de man asum tu de man itin de man. Alla de man fong, alla de minister de man fong. Look samit Melissa Felichan. Weggejaagd van het instituut. Want minister Sankers, want tuinman en jagi asma pursa asma se le rara. Ik gidem bakaleid. En asma moest leven alla de soorten alasani ontslag. Suma senengwe. Minister Ori. Kuja. En sleuter en leven alles afgelopen met je. Abongeng. Ça fait ne be ba. Ja, we ne be join. Ça fait ne be ba. Steun san toki na vale. No de jagi meisje voor na instituut. Sleuter en leven alles. Ino manga demande si. Je gaat niet kunnen met deze beesten. Ik vind het leuk dat man grego dat je systeem voor voeren. Want magere moet beloond worden. Oké, maar allemaal moeten beloond worden. Ja. Deze mannen zijn landvernietigend. Bloedzuigers. Houtluizen. Minap nengi de man is. Maar even een schandaal na Asani Fabolochi, Apassi van Hoegereusstraat, dat IMF, IDB, taki opnieuw. Vijf vinding. Dus, volgens IDB taki, misap tak na wan foro. Alles aan de man is toe, wan foro de ene. Net tego no mo de man is net do san voor kom. De man kon verrijk den. In de code de mij bige bij de osso na tracé de mo lower way. Dan le mi no wan so ma president, mi wan keihard president contacta kom. Plein ne Frederimon. Wat no nonsense president. Wallon ai boy, ik had me voor vak. Maar man no man pak de man dis aan ken. Mi wan kan pak de man dis aan. Zo zeker besap. De man duidelijk sa do mij tak. Mi kies kans. Kiswa hehe pas in a kondreja. PAP no mag domoren na politiek. NPS no mag domoren na politiek. Maar na democratie toch? Zo democratie. In koinwanyo pa na democratie anon narcocratie. Na democratie anon criminele kratie. Je moet democratisch zijn, je moet eerlijk zijn voordat je in politiek gaat. Vooral de blakkers, maar dat met soort de blakkaboys in de assemblee. Je bent een jakenikker, je bent een koffiedrinker. Je stelt niets voor aan die blakkamangs. Blakkaman pinaren als ratten, geen dochter. Alla brengi aan de go toe. Je abi maar de trasmano abi. Kon het afzien, mina je dit met dat afzien. Heri dus mij klagen, op de woorde mouw kompai. Met de man mina sabi, minero kalanti. Ik bemoei niet met lanti, want ik krijg geen actie onder de nogement. Als je zo lanti mange kiezen, een hanger voor de mange kiezen. Ja, als je niet achter ze hangt als hanger, krijg je niet. Een land no mag bestuur zo. Wanneer je moet komen weg, alles weg, alles nieuw. Wegjagen. Niet aanslag geven, je moet zo wegjagen. Niet eens want penden mag ik tapakator. Nou gewoon niet gewoon die tak mevrouw, opruimen. Niets meenemen, opruimen, ga weg. Zo min want salam draai. En plus de man moest geven me een opdracht. Dat moet zo de man tak dingen kan. Gewoon ik go, peken van inom gas maar een kans van stoere terug. En man mag ik uit de kamer kantoor. Alle oude directeur wegjagen van stoere terug. Wie is naar je rechterkantoor en is je fucking zaak. Je hebt geen goede plannen met het volk van Suriname. Je moet weggejaagd worden. Met idee. Feisje, wanneer je regering PG.
gewoon omzet, gewoon wat dingen. Mevrouw, vanaf vandaag mag je niet meer hier komen. Ga weg. Zo moeten deze beesten weggejaagd worden. Oké. Constitutioneel Hof te kwam een besluit. Bij de partij ben pai miljoen voor ben kan doen mee naar verkiezing. Maar dan gaan besluit die ze de partij kan vinden kans, want de no abamon. Ik vind dat nou een boonsa niet, of 5 en ik zou ze 5 miljoen vragen om gewoon niet mee te doen. Want niemand gaat voor je stemmen. Je wil iemand komen naar een zetel, dat takken bij mij nog takapista. Iemand komt hinder naar een zetel. Iemand komt mekine naar een zetel, pico pre bigi boy na blakka volle in de buurt. Je rijdt om een bigi te lanti wagi. Trama abdri lanti wagi ne osso naar een volle belastingmoney de ole lijn. Tedema en dan Roy Budu e Gudu. In luku de ma cruza de me Gudu. Alla lanti, de ma lanti wagi, alla lanti wagi go lijn na aso amai skrifa bon. En mi de zeker if lanti moet bij Roy Budu 20 miljoen, de mij boek 100 miljoen, na 60 de hoofd voor. Zo de man bankruta konder. Mota take mota herhaling. Of de wan versje. Nanga kroeket de man is don. Nanga de aannemer de man is don bankruta konder. Leka minister OW. Weet je van mij tak bradi? Sama tak de assembleeleden na. Ama leti de assembleeleden. Bobo mi ben de assemblee. Mi ben ripa man nanga baseball tikikba. So zeker me de mi ben rokotap OW am alle tu ano mi ben broko. En mi ben rokotap OW amano bo man kona mi brede. So zeker we sabi. Omdat mi sok tak yune beteken next gisranam. Na gewoon ikos don furo. En dan mi bo sorry met nak ala tu ano fi broko. Wis me gwa strafu. De man is in een macht die de man kans, de man moest houden fieters aan van staatsgoederen, door bankroeta kondre. De man trekken alles aan kona de man. De man no go doen next jaar kondre, je van mij tegen, je van kondre doti. Mi partij NDP en konkrima kondre. Alle de man zei zit berekening, tak door president. Bullshit. Bullshit. Mi partij en draag a president voor. Mi partij e guanga den 30 zit a volle combo wis a volle posita. Oh no wa chucha. Mi partij ook in Afrika. Oké. Ik met takanga mi partij on kawang. Oké. Alla yege alla jugo. We gaan het winnen. Oké. Mooi tori wana dat me bo contact usitaka rust. Kom baka in NDP, baka den jugu ari trusu bla bla bla. Yanni Simon Stron voorzitter. En Usitaki. Usitaki, a voorzitter voor NDP, doen best. Hij waka ala se en Usitaki desma ontvanging. Dus dat zo'n precies echt great voor Fulukuna na coroni of ontvangst akisa coroni na geweldig. Ja, je sabi toch? Maar 5 inning. Ik vind het boom. Ik happy. Mijn partij ook groot, mijn partij op 30 zitten, dat maakt me waarschuwen. Mijn partij komt weer aan de macht. Mijn partij creëert ja. Mijn partij is bouwen dat condoro, dat de man top voor de bouw. Mijn partij is tek ala de osso, dat de man voor laten bakken. Mi partij ik kreeg Aladdin Gotrabaka de Maxabi. Met door Sisana regeren. Ze gaan zien, we gaan ze bewijzen dat we NDP zijn. We zijn een kakan country. Je kan ons niet afhakken met een single hoofd. Je moet durf. In een wist mijn partij. Jugo de mijn partij, maar ook kawan baka. Alla de mensen takdokis 1000 plus. Mijn nuni 1000 plus. Mijn partij economisch. Ik kan zoek tikkie die one. De wetman kan plicht om mijn obstructie. Wij zijn Surinamers. We gaan voor de beter en de beste kiezen en dat is NDP. We maken geen grappen. Je kiest omba. Once man een Wallis no moet je kiezen. Je denkt dat deze man. Man boeri kiezen dat net kop en poot naar een stond te lezen.
Man boeri kiesrecht nos kopen futu na stond to lees dat. Dus man love Godje Chan et feit. Meneer schuif op van hier jongen. Schuif op. Je bent lekker dik geworden. Ja. Ik kies hem. Je brengt je make-up dan een heel andere money. Om die vrouw also alasani tot daar. Nu is ons tijd om je maas weer weg te jagen. If je lassie vrouw, lassie vrouw. Je hebt het land leeg geplunderd. Maar je komt niet meer. Maar ik pak in. Zo zeker met de partij ook kom bakken met soort obstructie. Misap des mo ho des ref. Des mo kom bouwen voor sitak e. De mij barum, de straat die mij barum. Un deel de postelijk van dem deel. Mina one next. Omdat we zien komen tantak zo. If ik kon dan mina jeri onderzoek no atori. Baka niet eens wamun drimu minegi, meri ger baka. Dan bet me no one next. Alas ma wan bolibina kondre, maar mijn tegen des maar stem gewoon voor NDP, lip de man aan den don beweging de man. Ze gaan niets voor je doen. De man kon verdedigen de rijkdom op de nanga de zanding. Dat de man kon verdedigen. Ano Joep Ching de man kon verdedigen. Ana 1800 no man zorgo yo. 1800 na belachelijk de mij meki. Een pensioen is belachelijk. Je AOV is belachelijk. Je kan niet meer eten. Ik kan veel praten. Ik ben een babbelaar. Deze mannen moeten weggejaagd worden. Je moet geen rekenen met ze houden. Inom hoor rekenen naar het Jan. No arki de Anna story samen comforteer naar TV. Dat ze van mij brengen. Maar wegen niet. Je no man kies je money. Amane Sulek Libisma, je bent een blakke man. Die man is racist. Daarmee leek hem dat hij racist. Die man is die racist. Als die man geen racist was, denk je 3 jaar aan man op wat als dat fama kan je de drugsboeren. Fama kan je de drugsreisboeren zoveel geld en mijn volk stikt. Omdat mijn volk dom is om voor je te kiezen. Mijn volk is dom. Jullie moeten niet meer zo dom zijn. Laat die andere volkeren met rust. Kies voor je vrijheid. We zijn lang gestraft. De straf hoe langer. Get up, stand up for your fucking right. Don't give up the fight. Kies voor NDP met strand. Thank you. Misschien dat je komt emotioneel. Ja, do emotioneel. Maar grand tangi.